Bijna jubileum, Paul. Wie vult het? Ja, bijzonder. 25 jaar naar Rome, dat is toch wel een kwart eeuw. Hè? Ik heb in 1986 mijn meesteropleiding gehaald, meestertitel. En toen heb ik heel veel buitenlandse projecten gedaan en tentoonstellingen. Toen ben ik de Gebroeders van de Voort tegen het lief gelopen, die me een aantal keren voor projecten inhuurden. En daar heb ik het internationale opdrachten met gedaan. En in die tijd begon het Vaticaanversiering eigenlijk vorm te krijgen. Dat ze bij de heilige verklaring van Titus Brandsma op een gegeven moment de eerste keer een versiering gemaakt hebben. En vanaf toen is eigenlijk het hele project gelopen. Ik ben er in de midden jaren 80 dus eigenlijk voor gevraagd. En zo toen eigenlijk in terecht gekomen. En nog steeds vast arrangeur van het team. En is dat steeds wat anders bij eerdere pauze? Is de ene het bijzondere voor dich als de andere? Ja, dat kan ze nog een randje zo gaan zeggen. Dat is de derde paus die ik gewoon ontmoette. Nou ja, goed, de eerste paus, Johannes Paulus II, was wel heel bijzonder. Alleen vanwege het feit dat we hem dus een zeer gezonde, krachtige man gezien hebben, die weliswaar nog steeds krachtig wordt op het einde, maar ja, lichamelijk toch wel heel erg achteruit ging. En dat heeft ons wel heel erg geïmponeerd. Dat hij ons altijd echt persoonlijk wilde bedanken in een gesprekje. En toen op het laatst werd het zelfs emotioneel om te zien wie die man dus aftakelde. De vorige paus, het grappige daarover van dat ik echt in het Duits met hem kon gaan. Dus dan hebben ze het vooral Limburger en Hollanders. Dat de Hollanders op een gegeven moment vroegen van Dekkers, waar zit je er iedere keer met die paus te lullen? Dat ik dus inderdaad kon zeggen van nou goed, ik heb Jozef al een jaar niet gezien. Dus dat was echt wel grappig koos gewinnen. En het was ook zo, want de man heeft gesproken wat er mooi vond. Ja, nu de derde paus, derde paus, maar voor mij een derde paus. Hoe verwerkt. Moet er afwachten. Hij is in het publiek, bij het publiek is er erg in trek op dit moment. En ja goed, dat zit je zelf op tv. Maar ik neem aan dat het steeds weer een hele organisatie is en ook de nodige spanningen met zich meebrengt. Dat is wel zo, ja. Dit jaar is sowieso een heel bijzonder jaar. Dat nu voor de nieuwe paus is. De hoofdarrangeur komt met gezondheidsproblemen en die gaat zelf niet met. Dat betekent dat ik een grote rol speel in het hoofdarrangement. En daarbij, wie gaat deze paus op een gegeven moment op het geheel reageren? Het bordes, wat ik iedere keer van mijn rekening neem, dat zal gebeuren in witte bloemen. Witte anthuriums, orchideeën, witte rozen, maar wel bescheiden. Dus dat is wel een beetje een... Ja, dat voor hebben we wel rekening mee. We gaan niet overdreven uitpakken, omdat het... er moest de werks van een nieuwe... opdrachtgever wil ik niet zeggen, maar wel voor een belangrijk persoon die daar toch nu al aangegeven heeft bescheidenheid in het vaandel te hebben. Ja, dan brengt het ook weer een moeilijkheid met zich met om bescheiden iets moois te maken. Ja, dat klopt. We hebben hele nauwe contacten met zeg maar de tuinmensen van het Vaticaan. En alle tekeningen werden door van tevoren, die zijn al inmiddels ingediend. En dat wordt allemaal duidelijk van tevoren besproken. Maar goed, als je er op een gegeven moment bezig bent, dan kunnen we op een gegeven moment daar kunnen spreken gestoeld of doorveranderd gaat. Ja, dat is heel veel gelukkig improviserend genoeg voor en creatief net voor dat alle minuten kunnen oplossen. En de bloemen, zijn die al langer weg daar naartoe? Dus in het begin van de week, en van de goede week, werden die speciaal gezegend. Hè? En dan gaan die voor het goede transport, dat er ook niets met gebeurt. Gewoon die naar Rome neer en weer vertrekken zelf witte donderdag. Op vrijdag maken we dus het bloemwerk wat dus in de tuinen verteld wordt. Daar ben ik de hele dag volop mee bezig. Zaterdag, 's morgens om 4 uur. Dan gaan we naar het plein. Dan komen de vrachtauto's met alle karren, met bloembollen op, een grote buim en een struik. En dan gaan we de verdeling maken van de tuinen. En ik heb het achterste gedeelte voor de Sint-Pieter zelf voor mijn rekening. En dat wordt eigenlijk keihard gewerkt met een ploeg van 24 man zijn we dan. En dan zijn we aan de loop van de middag, 5, 6 uur, zijn we ongeveer klaar. Weersomstandigheden zijn ook belangrijk. We hebben een paar keer metgemaakt dat het ontzettend hel regende. En ja goed, dan heb je natuurlijk wel een probleem, want het moet er even goed komen. En dan is het spannend, gaat die paasmis inderdaad binnen op boete plaatsvinden. Als het echt heel erg regent, dat heb ik de eerste keer metgemaakt, 1988, toen wordt de mis binnen. Dus alleen het Orbi ook op het bordes, de bloemversiering. Nou goed, dat kan gebeuren. Maar ja, de eerste post zou bedankt voor de mooie bloemen. Hoop ze ook dat deze post dat gaat zeggen. Dat is voor ons heel belangrijk. De tweede zei het ook, tenminste de Benedictus XVI. Zalig Pasen en bedankt voor die bloemen. Ja, dat is voor ons wel heel belangrijk, want eigenlijk is dat hoe we het verdoen. We geven het cadeau van het Nederlandje aan de sierteeltsector, geven het cadeau aan het Vaticaan. En als die leus niet meer gezag wordt, dan zou jammer zijn, maar ik denk wel dat dat blijft.